Bart Tissen in gesprek met mensen over hun oorlogsverhalen zoals zij zich die herinneren. Waar is ik groot geworden? Ik ben in een dorp, Meerdorp. Oh, in dorp. En daar heb ik de razzia zo'n gans met gemaakt. Ja. Want ik kwam uit de wei, ik moest gaan melken, de koeien gaan melken. En wie ik terugkwam, toen stond heel het dorp verpruisen. Allemaal wat zussen, Pruisen, hè. Ja. Maar ik wist niet wat gewoon je was. Ik was een beetje van 13 toen. En ja, toen ben ik naar binnen gegaan. Ik zag, moeder, wat is er nu toch aan de hand hier? Ja, zei moeder, dat weet ik ook niet. Maar allemaal Pruisen stonden nu in het dorp, zit gaan vol. Maar wij wisten niks ervan af wat die komen doen. Hè. Maar jij wordt dus naar de vroegmis geweest? Nee, nog niet, want ik was 's morgens eerst gaan melken en dat weet je. En dat was om 7, 8 uur, zo gaat het Ja. Oh, ja. En dan... En na de mes, wie uit Wijnhuis kwam, toen stonden die Duitsers al daar. Die stonden daar toen. Ja, al het hele dorp stond vol. Hè. En maar ja, ik wist nog niet wat er gewoon was. Nee, ja. En toen gingen we naar de Kerkberg op en toen zagen ze dat de Pruisen komen allemaal mannen halen. Dus toen hebben we dat ook door, ik ook van 13 jaar ook al toen, dat toch het niet goed was. Maar toen gingen ze de kerk in en mijn vader was koster in de kerk. En pastoor kwam me al tegen en toen zei hij, ja Tini zei hij, dat is een razzia-zonnig, wat gehoord je wordt. Moeten allemaal de mannen boven de 16 jaar moeten met. En die zijn ook allemaal metgegaan. Ja, dat wil in zeggen, de 40. metgenomen te voet. Metgenomen. En die zaten ze op een kerkberg daar, bij de café die er lag, daar moesten ze allemaal gaan staan. En zodoende zijn ze te voet naar Venneler moeten gaan. Ja. En ja, dat was ook niet leuk, want die mensen hadden ja blauwen aan de voet. Ja, dat zijn Venlo horen. Maar mijn vader, die had zich verborgen in de kelder van de kerk. Toen zei er, ja, hier holen ze mij niet uit, want die weten niet dat dat een kelder is, in een verwarmingsketel is. Die had mij daar nooit gevonden, nooit. Maar ja, ik kwam met die Pruisen en naar de kelder toe. En toen hebben ze hem metgenomen. Toen mochten ze zich gaan omkleden, omdat er de goede kleren aan hadden, omdat er kussen was. Maar ze had die netjes aanzien. En toen is ze naar huis gekomen. En toen zagen de mensen, Kuster, nu gang toch ertussenuit, je kunt goed hier wegkomen. Maar mijn vader dorst dat niet, want hij was heel bang dat ze het met moeder en de kinderen gingen doen. Omdat we waren alleen en ik was een of de oudste. En ja, toen wisten ze niet wat ging gebeuren, ook niet. Mijn vader ging toch maar terug naar de troep daarboven aan de kerk, bij die anderen staan. En toen zijn ze samen weggegaan. En men niet wetend woher, die hebben ze wisseld. En toen zijn ze tot Venlo moeten lopen. En van daaruit zijn ze met een bus een stuk Oostenrijk ingevaren, of Duitsland ingevaren. Die hebben in Hannover gelegen. Oh, dat is een toen met de trein her moeten gaan. Ja. Maar we hebben nooit gehad van vader en die mensen gehoord waar ze zaten. En wie het er ging of gaat. Allemaal die mensen in Neer toen, die moeten worden gegaan, voor allemaal getrouwde mensen en op een bepaalde leeftijd. Hè. Maar die worden allemaal maar bang. Hoe moeten we toch weer? Ja, we moeten gaan werken voor de Duitsers. Dat hadden ze gezegd. Ja. Maar ja, dan komen we dus een avond in huis, zagen ze. Dat was allemaal niet waar. Daar kwam niemand snoes her. Maar en ook de dag daarna, waar je niks metgekregen hoe ze waren geweest of hoe ze naartoe moesten. Maar pastoor kwam toen in de kerk op een preekstoel kwam er zeggen dat de Duitsers allemaal met horen, maar die moesten naar Duitsland her. En toen kregen we ook te horen hoe ze naartoe waren later. En dat was Hannover. Dat ze daar terecht zijn gekomen. En daar zijn ze ook altijd gebleven. Maar die hebben het niet goed gehad, ja.
Eten was heel slecht, want die gingen 's nachts de boer op. Voor allemaal koolraap, aardappelen en alles uit de grond halen bij die Duitse mensen, die boeren waren. En hebben ze nooit gehad klachten van gehoord. Maar dan gingen ze dat beheer in dat fabriek waar ze zaten, in een oven, dan gingen ze dan dat eten klaarmaken. Dat ze toch het eten krijgen. Want die krijgen 2 snee per dag maar. Dat was niet veel. Nee. En dan moesten ze het van doen. Ja. En ze zijn daar in de fabrieken moeten gaan werken. Ja. En hoe lang zijn ze daar geweest? Wanneer zijn ze teruggekomen? 9 maandjes nog. 9 maanden? En niemand heeft al de tijd gehoord van haar man of gehad. Nee. Niks. Ja, daar was ook geen post of wat dan ook natuurlijk. Nee, hè. niks Ja, ging. nee. Nee. Dus 9 maanden later zijn die naar huis gekomen. Hoe is dat gegaan hier in Neer zonder dat al die mannen er waren? Want die waren allemaal weg. Ja. Dat was een vrouwendorp geworden. Ja. Er waren geen mannen meer te zien, nu wie die mannen allemaal weggingen. Het waren niks of vrouwen die nog naar de kerk gingen of gaan. Met haar kinderen gingen ze naar de kerk. Ja. En ook, we hebben er ook aan metgewerkt, want later hebben we afgesproken. We gaan in Remun, is er een Remuntje-kapel. En we gingen een noveen horen. Dat heet toen zo de noveen. Ja. En dan gingen we iedere zondag te voet van Neer naar de Remuntje-kapel. We waren met een troep van 50, 60 man al. Maar op een Rijksweg was geen auto te bespeuren. Dus, Maar als je een noveen gaat halen, dat duurt 9 dagen. Maar Ja. dat heb je toch niet in 9 dagen gedaan? nee, wij konden niet al dag gewoon. Hè. Dat ging niet. We moesten werken. Ja. Op de stal werken. En dat ging niet. Hè. Maar we waren 9 zonnigen gegaan. Iedere morgen stond de ganse rij klaar voor te voet naar Remun te gaan. Oh, dat is toch een mooi eindlopen geweest. Maar je had het er wel voor over in die tijd. Dat ging eigenlijk vanzelf. Ik bedoel, Ja. je wordt dat doen. Ja, allemaal waren ze er met in voor dat te doen. Want ja, niemand wist of ze terugkwamen of niet. Hè. Wist niemand. En hebben toch goede hoop gehad. En dat is ook gelukt dat ze allemaal terug zijn gekomen. Neer. Ja. Ja. Zien ze in- Die jodje daar in dat Pruisen, ze was zo te juffen van me. Ja, te bikken, hè. Ja. Als ze nog niet smoken, maar dan eten ze toch maar ja. Ja. Nee, maar goed, ze hadden natuurlijk ook om kunnen komen, want Ja. die fabrieken werden ook gebombardeerd en dat soort dingen. Dus allemaal, dat hebben ze allemaal maar metgemaakt. Ja, maar ze hebben ook in de fabrieken gewerkt, ook, maar daar hebben ze nooit niks van gezegd of dat niet leuk was geweest. Nooit. En die vertellen ook niks over wie ze daar geleefd hadden, voordat ze aan het huis waren. Toen broesten ze erover, hè. Maar hier, nee, niks. Die kerkrazzia was geweest toen ondertussen was in het zuiden eigenlijk zeg maar achter het kanaal was de zaak al bevrijd. Ja. En bij die kerkrazzia had er hier nog niemand van de bevrijding gehuurd. Nee. Dat heeft nog een tijd geduurd. Hoe is die bevrijding overgekomen? Op een gegeven moment begon dat schieten en die kanonnen die begonnen te gaan. Dat moet er wat van gemerkt hebben. Hoe grondterras hier zo? Nee, Oh. later. Oh, later. Oh ja. Ja, we zaten ook in de kelder, hè. Wie dat de oorlog goed veel toen. Maar ja, moeder alleen met 7 kinderen. En we hadden nog onderduikers bij ons. En die waren van Meijer. Of van Meijel. Van Meijer. Want die waren ook moeten gaan vluchten, Meijer. En die waren eigenlijk gezegd, we gaan op neer gaan. Daar kregen we plaats voor ergens binnen te zijn. Toen hebben die met ons ook in de kelder gezeten, totdat we eruit moesten. Toen op een gegeven moment kwamen de Pruisen, die stonden daar. En toen zagen ze, we moesten allemaal uit de kelder komen. Oh jezus, aan moeder gedacht, dat ziet niet goed uit. Maar we hebben niks aan ons gedaan, die hebben ons gewoon gelaten. En we moesten in dorp bijeen komen voor gewoon te evacueren. We moesten weg. Ah, We moesten weg, ja. en waar moest het toen heen? Ja, dan gingen er naar Muweert her en
En al die dorpen, in Roggel en Lever en Kelpen, al die dorpen. Iedereen ging zijn eigen weg doen. En wij hebben in Roggel geweest. Maar het is dus niet zo geweest dat de Duitsers vertelden dat je morgen naartoe moest? Nee, dat zochten ze niet. Moesten zelf voor zo'n weg zoeken. En toen hebben we paarden gespannen. Met de kar, verstond je wel. En toen word je alles opgeladen. Ja, dekens en kleren en alles wordt je opgeladen op die kersenvullen als maar jongen. En toen de kinderen. Ja. Allemaal erop nog. Toen hebben we 6 kinderen. Was minstens later nog geboren. Mijn jongste zuster, die vader terug is gekomen van Duitsland. Maar toen gingen we maar ergens zoeken waar we terecht kosten. En daar stonden op plaatsen mensen aan de weg. En die zagen tegen ons ook, kun je maar hier een stopje heen, maar je kunt hier alsjeblieft, want we hebben plaats zat. Maar ja, daar komen we ook achter. En we deden dat. We hebben dat gedaan, we zijn er geweest een paar dagen. Maar toen werd die vrouw daar zo kwaad van dat gezin, zeg maar, die worden dan met 4 kinderen, had je die zelf. En toen werd die vrouw zo kwaad dat mijn moeder verweet dat ze geld, dat een jotter was. Ah. En dat was niet waar. Ja. Wat een rol. Hoe kwam je nou op de plaats van bestemming? Hoe zie je daar gekomen? Hoe zie je aan het adres gekomen? Ja, mijn moeder wist dat er in Vrouwendorp van rond de kerk zo, dat die in de Roggel woonde daar, de ouders. Ja. En dat die daar was. En toen zei moeder, laat ons toch maar aanbellen of we binnen mogen komen. En we mochten binnenkomen. Het huis zat gehandvol met volk, allemaal onderdukers en geen plaatshuis. Maar wij maken plaats, zegt die vrouw, want je moet dus nog maar hier blijven slapen. En kunnen we morgen zien wat we dan doen. En toen straks vanaf zijn we teruggegaan naar het huis, door neven. En het was in de Pieters was dat. En daar belde moeder aan en ja, dat we niet wisten waar we heen moesten gaan. En dat we vannacht op bij de lemmen waren geweest. En toen zag die, kom je maar binnen. Met hoeveel man zit je? Ja, zei moeder, 6 kinderen en ik met 7. En ja, toen waren we binnen. En toen zoeken we, er zaten 600 dukers. Die hadden zelf 8 kinderen, maar er waren er 2 of 3 van getrouwd. Dus die hadden er nog 4 van thuis. En dan de ouders, vader en moeder. En toen kwamen we daar nog bij, hè. Oh, zei moeder, ik weet niet hoe jij moet gaan. Maar die had je in de kamer leeggemaakt. Dat wij met alle 7 man door kosten slapen. In die draaien. Dat we het warm logen van elkaar. En daar hebben we gelegen, niet 4 maanden lang zijn we daar geweest. En daar zijn we heel goed geweest. Want we waren al een 14 dagen, 3 weken daar. En toen was het rustig, 's morgens. En toen lieten ze weten dat als de heer naar de kerk ging, die mocht naar de kerk komen. Dan kwamen tussen zo laat en zo, dat wordt een ondergrondje. Die zijn door. En die zagen ook dat we tussen zo laat naar de kerk kosten komen. En toen zei moeder ook, dan gaan we ook nu allemaal naar de kerk her. En dat hebben we gedaan. Maar wie we terugkwamen uit de kerk, hè, toen, ja, we gingen door de planker op en wat op ze eerst kleine laak, grote laak. Ja. En dan, dan waren we dan bij de Piers, want het was toch een half uur lopen van de kerk. En, maar waren we vooraan halfweg, zo gaat hij weg naar de plankers her, daar kwamen de granaten her, die van de Maas. Daar worden wij beschoten, omdat we daar liepen. Die had je ons gezien, ja, daar. En daar is er ook een van Beurskes neer verongelukt. Piet van Beurs, in de Piet Beurskes. Die was zo oud als mens. Maar wij stonden buiten voor de deur. En die vrouw zei, kom naar gauw binnen, want die zijn flink aan het scheten. Want ja, we wisten nog niks. Ik dacht van, joh, wat dat was. Hè. Ja, je weet dat niet, nee. Maar was dat nou die beschieting van de Duitsers van de andere kant van de Maas? Ja, van Beers. En toen was dit gebied al bevrijd?
Ja, dit was bevrijd aan deze Ja, kant. dus maar- dat zal dan de ordendienst ook wel geweest zijn die over vertelde Dat denk wanneer ik. je naar de keren koos. Ja. Dat, en wie van die jonge grondje. Hè. Ja, En er was er ook een buurman van Oostan. En er worden verschillende allemaal van neer die dat deden. Maar ja, die hebben heel veel goed gedaan toen. Heel veel. oh, dat geloof ik wel, Ja. ja. Want ja, die moesten er toch voor zorgen dat de zaken netjes bleven Maar en dat die alles goed ging. wisten pront wanneer dat zijn tjeten ging. Dat wisten ze. En dat we weg moesten van de wegen af. En ja, dan gingen we gewoon binnen mensen naar binnen, was de stoels. Maar later zijn we naar de plankartier gegaan. hè. Ja. En toen hoorden we ook dat Piet Beurskes gestorven was Ja. op een plek waar er getroffen is. Ja, hoor. ja. Ja. Ja, en daar zit het dus vrij lang geweest. Toen je terugkwam hier was eigenlijk alles al voorbij. Ja, alles. Ja, want wij zijn daar tot februari geweest, 4 maanden. Maar we worden heel goed, die zorgden heel goed voor ons. Maar ja, er was niks aan te doen als maar wachten totdat we terug mochten. Maar ja, onze hoezen waren allemaal kapot. Hè. Dat kost we niet in leven, het ging niet. Het was alles, drengeltjes op de kop. Was het dak, alles was kapot. En ja, toen later kosten ze zich bij de OD, of zo gaan aanmelden. En dan word je zo geholpen. Krijg ze dekens, om zo te stoppen, want we hadden niks als wat we met hadden genomen. En, maar ja, het stru en alles was na, dat kosten we ook niet binnen liggen, dat het get van onderwerm was. We waren allemaal ooihoezer. Maar ja, zo zijn we toch gewoon weer teruggekomen van Roggel. Maar ik moet zeggen dat we een fijn plek hebben gehad, Johan Roggel. Weet je wat ik daar deed in Roggel in Den Oorlogstijd met mijn moeder? Niks als spinnen, shoppen. Die had je shop, die mensen. Maar ja, die wisten niet dat wij kosten spinnen omdat we vreemd waren. En toen waren we een paar dagen toen. Toen zei mijn moeder, kunnen we niks hier doen, dat we het te doen hebben, dat de tijd omgeet. En toen zag ze, oh, kent jij soms spinnen? Ja, met 2 maanden, zegt moeder, en mijn dochter kent je ook goed. En ja, ze hadden shops, die werden geschoren. En toen hadden we wel zat voor te spinnen. We hebben daar al die 4 maanden niks gedaan, shoppen gesponnen. Maar ja, en toen hadden die 6 onderdukers daar. En die onderdukers, ja, ze breien geleerd. Want die moesten zulke breien verhuren, omdat ze niks hadden aan de vuurt. Waar alles kapot is ook, hè. En van shoppen wel toen, gingen ze allemaal aan breien. En zodoende hebben we onze oorlog daar omgedaan. Ja, dat hebben we om hebben gekregen. Ja. Die mannen waren allemaal weg naar Duitsland hier. En, maar ja, we wisten van geen skantje hoe ze zoten of wie of wat. En toen kreeg je bestuur bericht dat ze in Hannover zoten. En ja, zo weer weg. Wat moeten die er doen toch? Maar ja, daar komen we ook niet achter, want we hoorden niks van haar. Hè. En ze zijn er al die 9 maanden gebleven in Hannover. En toen op een gegeven moment kregen we ook een seintje dat de mannen die met de razziazonig naar Duitsland vervuurd waren, dat die terug aan het komen waren. Ja, en dat was prachtig. Hè. Heel het volk naar het dorp her. En daar kwam de vrachtwagen van Venlo. En daar worden ze van de trein uit op een vrachtwagen geladen. En toen naar neer. Hè. En toen stopte ze bij de burgemeester in het dorp voor de deur. En dat de burgemeester toch haar verwelkomde dan. Hè. Maar ja, die mensen worden erbij die ziek worden. Omdat ze zo slecht te eten hadden gehad. Ja, toen kwamen die terug dan met de vrachtwagen. En toen zei ik tegen mijn jongste broertje, dat was toen 5 jaar. Ik zei, tjoe, kom mee. Ik zeg, we gaan kijken, als vader komt nu huis hier. Hij snapte het niet, hè. Hij snapte het echt niet. En ja, weer een paar trein hoef ik maar te lopen, want we woonden aan de kerkhoog. En toen zag ik tegen hem, ik zeg, nu moest eens goed kijken. Ik zeg, kent ze ons vader nog? Was er aan het kijken, ik zeg, dat is vader, zag ik. Ik zeg, hij heeft zo'n baard. Ja, je een scheerapparaat of gaat? Scheerde zich alleen maar met de scheer af. En nee, zegt mijn broertje, dat is ons vader niet.
Nee, kan je hem helemaal niet. Maar ja, die was 28 kilo afgevallen. Dus hij was heel mager geworden. En ja, en toen zeg, we gaan met vader samen naar huis, zag ik dingetje. Ja. En dat hebben we ook gedaan. En ja, gooide mijn paard eruit lopen, toen waren we bij ons. En dat heeft heel goed gegaan. Mijn vader is ook daarna ook het ziek geweest. En de meeste mensen zijn heel ziek geworden. Heel ziek. Want er worden heel veel bij die gaan niet, geen been belopen. Kosten niet lopen.